Zijn ze weer. Hoi, leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe weekvlog. Het is maandag en achter mij zijn ze. Is de eerste groep lekker goed weten. Ze zijn lekker de mountain climbers aan het doen. En ik zal niet naar school lopen, want dan hebben ze geen focus meer. Ik ben aan het trainen en ik heb net opgesprongen, ook weer voor het eerst. Gewoon ook nooit over nagedacht dat ik dat kon doen. Het gaat echt goed. Nog een weekje en dan kan ik meetrainen met de partijvorm. Dus ja, laat deze week maar komen. Ik heb er super veel zin in. Ik ben klaar met trainen. Ik zit hier mijn salade te eten. Ik ga zo over een uur geef ik trainen aan de A3. En ja, dus dat is eigenlijk altijd op maandag. Dus dan moet ik eigenlijk gewoon eventjes wachten. Eventjes eten, eventjes een training bedenken voor de A3. En dat is mijn ploegje ook dit jaar. Dus aankomende zaterdag hebben we hun eerste wedstrijd. Ik ben benieuwd. We gaan voor het kampioenschap in ieder geval. En al besproken, over 4 minuten gaan we weer starten. Iemand vroeg wat ik gebruik voor mijn bladen. En dat is dit. Ja, dit is afgeknipt. Het is een heel rol. Maar volgens de kenner, Jo, heet het Fixomul. Toch, Jo? Ja, Fixomul. Ja, we zitten goed. Dat gebruik ik voor mijn bladen. Dat doe ik eigenlijk over mijn blaar heen. En dan doe ik nog normaal tapeje. En dan gaat die blaar eigenlijk niet weg. Maar voel ik hem niet zo erg meer. En kan ik wel gewoon trainen. Nou, dat gebruik ik eigenlijk. Hij heeft eigenlijk helemaal zijn moeite om helemaal hierheen te komen. Oh, dan mag je wel. Oh, zullen we hem in scène zetten of niet? Ja. We zetten hem in scène. Het is mooi om hem ook achter elkaar door te laten afspelen. Dus in scène zetten en dan. Ja. Mensen snappen het nu allemaal niet meer wat er gebeurt. Oh, dat maakt niet uit. Maakt niet uit. Kijk en oh wacht, nee, dat gaat niet. Kijk, en dan heb ik een bakje en dan heb ik ze hier allemaal in. Normaal is het wat netjesser. Is dat een woord? Nee, dat is geen woord. Maar netter. Oh, mooi, dankjewel. En dan kan ik zo even inpakken. Helemaal top. Hallo, het is donderdag en we hebben al de eerste training gehad en we hebben super lekker eten. Ik weet het nou al van tevoren dat het zo lekker zal zijn. En we hebben soepie en we hebben pannenkoeken, toch? Pannenkoeken, heerlijk. Een veegmaaltijd hiernaast met de banaantjes. Een beetje stroopje erbij. Een klein beetje, ja, moet niet te veel. Nou jongens, is dat echt genieten. Maar één minpunt van deze maaltijd. Ik moet afwassen. En zo is het, pannenkoeken, gaat het goed? Ik heb ook pannenkoeken. Nog nooit gegeten, maar best lekker. Ik wil vies. Nou, alle kinderen denken echt, ik ga ook geen pannenkoeken meer eten. Als ik dan zo'n korf was, dan heb ik ook geen pannenkoeken meer. Met banaan, tipje van je. Ja. En wij zijn weer bij Cassette. We hebben eindelijk weer thuiswedstrijd na 3 weken. Ja. We hebben de allereerste speelronde een thuiswedstrijd gehad en nu hadden we 2 uit. Nu zijn we weer thuis. En we spelen vandaag tegen Fortuna. We zijn aan het inschieten, aan het warmlopen en alles. Als jullie goed zien, is Chirel. Heel stom. Die is al geopereerd. En op naar het goede herstel. Ik heb niet zoveel te vertellen eigenlijk. En, alleen dat we er gewoon zin in hebben en dat we lekker kunnen spelen en lekker plezier gaan hebben. Dat is de key vandaag, denk ik.
Wacht, ik wou zeggen, het is niet helemaal donker, maar ik kom gewoon door het scherm. Het is rust, het staat 7-8, maar misschien geloof je me niet eens, maar het staat echt 7-8. Het is van beide kanten niet zo best, beide kanten verenigen wel goed, denk ik. Nou, weet ik eigenlijk wel zeker. Ik had het wel vergeten, nee, heel grapje. Maar het is niet zo'n hele leuke wedstrijd voor alle mensen die gekomen zijn. Zoals dat er eigenlijk van tevoren ook beschreven was, dat het echt tactisch zou zijn, dat is het wel. Het is echt wel tactisch, tactisch, ja, eigenlijk wel. Maar dat hadden ze al bedacht. Ja, het is helaas verloren, 14-19, dus de beste die er is. Maar ja, ze hadden gewoon een heel goed tactisch plan voor kunnen, en wij ook, maar ja, we schoten er gewoon iets minder in dan we moesten. Ja, we probeerden er alles aan te doen, maar we hebben het zweetmasker van Jordi.